Dat krijg je straks. Hé, dat krijg je straks. Ja, ja, dat wil wel. Nou, zo, dat krijg je zo meteen. Oh, uniek wil ik graag. Alsjeblieft. Ja, Rijntje hier nog net gewoon. Sorry, jongen. Meisje. Sorry. Was dat ik? Sjerkje. En was dat ik? Sally. Nou, vooruit. Ga ik wat voor je op. Hey, Barney. Wat is dat hier lekker? Pierretje wil ik. Eerst krijgt Sally. Een beetje. En Sjerkje. Wat doe ik? Pierretje. Frida. Marije. Hey Mirte. Steeds goed vast, hè? Heel uniek. Dat is toch gewoon, hé. Oh, wat is nog een beetje hier? Even sponsen. Ik zal dit ook even laten letten. Dit zijn skimmelplakjes. Ziet er heel vies uit. En gewoon korstjes. Die er ook moeten. Het jeukt. Het doet een beetje zeer. Ja, doe maar. Huh? Zo, en we doen dat mooi. Iemand vooral. Krijgen we de skimmel wat dat.